Zuckerberg, oprichter van Daily Late with Tate. Vandaag behandel ik een brief van iemand met de vraag: wat is erotiek en hoe gaan wij met die gevoelens om? Hallo Tate. Wij maken ons ergens zorgen over de vraag wat erotiek nou precies is. Mijn vrouw krijgt heftige erotische prikkels bij het zien van een foto van Andrew's knevel. Ik daarentegen raak opgewonden bij het horen van bluesmuziek. Wij vrijen graag met muziek op de achtergrond en een foto van Andrews op het nachtkastje. Maar bij het horen van de muziek op de LP Groeten uit Grollo krijg ik een vroegtijdig orgasm. Help ons alsjeblieft om ons erotisch leven diepte te geven. Beste volgers, ik ben zo blij dat jullie je erotische gevoelens met mij wilt delen. De begrip erotiek is erg lastig. Het is eigenlijk een wirwar van gevoelens. Voor de ene is het kijken naar een programma met Frans Bauer al erotiek, vooral wanneer het om bananen gaat. Terwijl de ander opgewonden raakt van het 8 uur journaal, gepresenteerd door een mooie vrouw. Een voortijdig orgasme krijgen bij het horen van de mooie liedjes op Groeten uit Grollo is erg logisch. De beleving van jouw vrouw bij het kijken naar een foto van Andrew's knevel is goed te verklaren. Welke vrouw zou dan niet haar erotische gevoelens willen delen met deze Adonis? Mijn oplossing voor jullie is eenvoudig, maar jullie moeten er volledig voor willen gaan. Ga eens vrij op de muziek van Waarheen Waarvoor van Mieke Telkamp, of op Barney Kun Je Buiten Spelen van Barney Sinclair. En hang een poster en perform van Willem-Alexander. Je zult merken dat je orgasme uren wordt uitgesteld en dat je vrouw niet zo snel met opgewonden raakt van een foto, maar alleen van jou. Een warme, liefdevolle, erotische knuffel van jullie tijd. Het is moeilijk te zeggen waar ik het volgende keer over ga hebben, want de vragen blijven binnenstromen. En ik wil jullie erg voor bedanken. In ieder geval tot volgende week in Deel Je Leed met Tate. Bye vrienden.